Dat is wat de mensen airtime noemen. Oi, Jana. Apa itu tahu dia absen? Yani di berapa nih Aisyah kopinya? Nog erger. Brandplay. Nou, enige besiering se die op het inderdaad. Lei dan voor. Dat is jouw eigen. Dat is jouw eigen. Bas. Dat is ook Smaak me, Jannie kan dans. Jannie heeft vanavond een vasttrap 10 gewend. Je dans dat lijkt. Zelfs je hond is ontstel. Wat doen Jannie? Jagan. Nee hoor, ik ben tuin. Wie zegt Cantus? Jannie, wie zegt Cantus? Hij zegt maar, de Cantus. Gooi hem jak los alike. Kom Jannie, wie zegt Cantus jij? Sanop ya. Sanop. Ja, maar blauw overal in de onder. Oh. Yan yang wala yung Kaya nanti. Yes. Over een bus. Gooi. Kom maar Jannie. Gooi hem. Dat is kampioen je vriend al hier. Jannie, het is aan de schoenen dan. Dat is kampioen je vriend al. Het is aan de schoenen dan. Ja, we gaan zeker daar. Kom aan dan. Gooi hem. Dat is normaal met die molen man. Oh, hij trekt nou aan. Oh, dat is die aantrek me. Wat? Trek hem weer uit. Jannie blue man. Voel het Jannie. Ja, nou, hij was op je naam geweest. Daar was mijn naam bij jou geweest. Ja, niet bij jou. Wat? Daar dansen. Trek uit, Jannie. Trek uit.
Als je op sport, jong, hou je op Niet tussen die benen. Biryani. It's actually nice. Oei, jelle. Wat is die boutjes in de half? Wat? Wat is jij? Geen allemaal. Wat geen allemaal? Wat maak je dan? Wat maak je dan? Oké, stop.